Rivier de Lauwers verbindt Friesland en Greensland en maar liefst zo'n dwarpen. Daar moet wat meer mee gebeuren dan dat het alleenig wetter is. Want het wetter en haar omjouwing zijn echt uniek. De Lauwers is voor mij gewoon prachtig mooi water waar je op kunt recreëren. Waar je van kunt genieten als je eraan woont. Wij wonen vlak aan die Lauwers, wij keken dagelijks erop uit. En als je dan ziet de vogels die daar langskomen, de eenden die zwemmen, de meerkoeten die daar zijn, een reiger, af en toe een andere gevogelte. Ik vind het echt prachtig, daar kan ik echt super van genieten. Als de wijsheid, de diversiteit die je hierin vindt, de vriendelijkheid van de mensen. Dat vind ik wel heel bijzonder. En als je iemand nodig hebt en je gaat hem gewoon normaal benaderen, dan krijg je alles voor elkaar. Dat is echt fantastisch. Ja, dat is zeker uniek te noemen. Uit alle zo'n plakken zitten dwarpsambassadeurs van de Lauwers in de stichting. En er binnen genoeg punten werd zij kansen sjoggen. 30, 40 jaar geleden toen ik hier kwam, dan hadden we heel veel mensen die kwamen daar te vissen. Die zaten daar mooi langs de kant. Nu niks meer. En dan denk je van, waarom? Maar dat is een rietkraag van 5 meter, 10 meter. Dus je kan je hengeltje wel weggooien, maar je krijgt volgens mij geen dorp terug en zeker geen visje of zo. De toekomst is no fastlijn in een gebiedsvisie. De Dij van de Lauwers in 2022 en de Zandwarpen Monnikenfietstocht in 2024 wienen grote successen. Van takom hier stiet er ook weer zoiets op stapel. 2026 gaan we weer van start op 12 september. Wat dat nou precies wordt, dat zei ik al eerder, kan ik nog niet precies zeggen, maar we zijn nog best wel wat zoekende. Dan, de grootste wens, laat ik het zo maar zeggen. Wat is die? Oei. Onze grote wens is dat wij misschien over 10 jaar, misschien over 20 jaar, het wel zover kunnen hebben dat de Lauwers weer in verbinding staat met het Reitdiep. Net dan rond 1500.